Nou, goeie. Goeiedag. Het is er weer een tiert voor, of net? Komen jullie aansluipen? Ja. Ja, dit is allemaal zeilingen van vorig jaar, dus daar zijn we wel blij mee. Oké. Die laat ik lekker zitten. Zet ik er nieuwe plantjes tussen. Ik ben aan het werk, want ik woon hier niet. Dit is van de mevrouw waar ik werk. Ja, doen we elk jaar even de bloemetjes netjes. 1 ochtend in de week. Ja, verzorgen van alles, hè. Ja, schoonmaken, boodschappen, de tuin een beetje. Ik vind het, ja, je bent gezellig met iemand samen. En je zorgt dat de mensen mooi op zichzelf kunnen blijven wonen. En dan, voor allebei is het hartstikke gezellig. Ja. Ik zou me geen raad weten als ik de hele dag aan hetzelfde bureau moest zitten. Lijkt me niks. Nou, het is maar net wat er gebeuren moet, hè. Vorige week de ramen gezeemd, dus dat hoeft nou niet. Toen was het ook lekker weer. En mensen zijn ook heel blij met je gezelschap. Ja, er zijn heel veel eenzame mensen, hè. Heel dankbaar werk. Ja. Wat is dit de enige adres of heb je al meer adressen? Nee, ik heb elke morgen wel 1. Ja, hier in het dorp een paar en in Metzlerweer. Ja, en er zijn heel veel mensen die wel graag over vroeger praten en dat vind ik zo prachtig. Hè. Ja. Wat over vroeger, toen ze jong waren, hoe dat hier allemaal ging dan en hoe ze opgegroeid zijn. En nou ja, dat vind ik mooi. Ik woon hier nu 11 jaar. Ik kom uit de buurt van Rotterdam. Dat is heel wat oors. Ja, dat is hier veel fijner. Ja? Ja, geen spijt van. Nee, ik zou voor geen goud terug willen. Nee. Wat is het verschil? Het is hier zo lekker rustig en de mensen zijn zo heerlijk. Nou, gemoedelijk. Het is daar allemaal zo jachtig en iedereen tegen elkaar op. Ja, de een moet nog mooier en groter dan de ander. En dat is hier, nou, niet zo erg. Nee, en de rust, hè, hier. Ja, als je je daar niet thuis voelt. Ja, ik heb er wel altijd gewoond, maar ja, het was toch niet echt... Ik voelde me er niet op mijn plek. En als je dan met vakantie bent en je bent hier in de buurt. Daar wil ik naartoe, ik wil niet meer naar huis.